Het is een prachtige simmerdag hier in Heeg op de tweede wedstrijddag in de Grutte A-klasse van de IFKS. Goeien en welkom bij het Scootjesjournaal. Ja, na 3 dagen strijd komt er een beetje tekening in die strijd in de Grutte A-klasse. In de top dat Grietje Obers net maai, maar het is wel het scootje van de dag. Nou, dat is ik alweer een hele eer. De skipper Romke de Jong die zit aan tafel. De winnaar van Joert, Jelle Talsma, die is ik aanwezig. En we binnen benijd wat is nou eigenlijk zijn geheime wapen. Nou, uw geheime wapen, Klaas Jansma, die is er wel. En Elke Lok, hij maakt zelfs het wedstrijdverslag. En Elke, hier de wedstrijd van Juster als nog invloed op de zielerij van Joert. Ja, want er waren 2 maanden Juster die kregen uiteindelijk punten. Omdat ze een protest verleden. Let maar even zien, jongens. Ja, dan ben je aan het begin van zo'n tweede dag ben je een beetje gremietig. Nou, dat wie Gerard Tadema verzels. Want die hier helemaal de les van. Hij groet het wel heel vriendelijk dadelijk. Ja. Maar verder is het helemaal net. En Henk Rechts, ja, dat is ik de man die het voorin eigenlijk zette bol. Heel bot, juist kampioen worden wil. Maar die zelf verbeten die de strijd aan gaan. Nou, wie een prachtige strijd op de Vleuzen. Wij hier een prachtige route. Kruislings oer de Heger maar heen. Dan heel wij weer om en dan weer naar de Vaargeul. En dan kon je weer hetzelfde kruisdraak in. Nou ja, je hebt zo dat Jelle Talsma die een hele mooie start. Die prachtig in de midden. En hij vertelt eerst Tony Brundel helemaal. En hier zitten die oren bij de man. Henk Rechts en Sibo Siesling. Eindelijk had Sibo Siesling een goede start. Nou zien we het beleven. Ziet de meter hier een aardige. En zo gaan we dan voort naar de bovenste tonnen. En hoe komt het daar dan? Henk Rechts is in de man die onder Jelle Talsma leidt. Maar hij komt wel degelijk op die tonnen aan. En dan met die oren hoe stuurboord daarachter langs. Nou, Henk Rechts komt bij de tonnen. En dan komt Jelle Talsma daarachter. En daar zit de Jestermarder Jelle Talsma. En als je hem dat, ze zijn schietende benauwd, Juster en jij Juster, worden van het feit dat ze net op stuurboord bij die tonnen komen. Ze komen alle jaren op bakboord. En dus wie er helemaal niks aan de hand. Wie niks aan de hand met Tony Brundel. Wie niks aan de hand met al die jaren met de jonge Rijn. Wie helemaal niks aan de hand. Wie geen enkel probleem. Ja, Romke de Jong hier wat moeite om daar wat tussen te komen. Maar het koert eigenlijk goed. En hier van de laatste die zo goed starten. Ja, dat wie Sibo Siesling. Wat is er met Sibo Siesling aan de hand? Maar ja, dan mij in zijn rakje ik net onder Henk Rechts draaien. Henk Rechts die dus nog altijd voorop leidt. Maar het wie een heerlijke die strijd van de win. Dat ze toch beziekje dat van elkaar uit te kappen hult niet. Maar Henk Rechts die bleef dus voor koer krek voorblijven bij Jelle Talsma. En dus met die Jester Madders een wiede omgang meidje om die tonnen te komen. Dat weer de heel winste tonnen dan op bij naar het Zool. En dan het kruisraak weer komen. Het wie wel aardig om dit te zien. Want die onderste tonnen, ja, daar gebeurt het dan wel. Eerst komt Jeroen de Vos. Sjöbel, die komt boven de tunnel aan. Ja, dat mij nou een rondje meidje. Dat is, en dat er een rondje maakt, dan komt er Kees van der Koors in. Nou, en dat mij dus helemaal net. Hij leidt wel op bakboord, maar hij maakt iedereen ontwikken. En dus maakt er nog een echtere strafrondje meidje. En hij komt voorlopig in onderin. Nou, dan zie je hier de misslag van Henk Rechts. Die ging voort en die orenman gewoon over de andere kant. En hij maakt achter de Jesterman langs en hij maakt achter Jelle Talsma langs. En dat betekent dat die voorlopig voorop gaan. Jelle Talsma voorop. En dan Jelle
Tadema daar achteraan. En dan komt pas Henk Rechts. En dan komt de orenverhalen verder. Maar Henk Rechts die daar echt een verkeerd slagje. Zeker in deze route. Want de Wien die wie natuurlijk baas in. Dat is het in deze tijd altijd van het hier. Henk Rechts, de gremietigers nog altijd in hem. Hij wil naar voren, ten koste van alles eigenlijk. Nou, dan komt ze samen met Tony. Hey, daar zit Tony Brundle al. Kwam net goed uit de start, maar komt aardig naar voren. En leidt hier al op een vierde plakje, want hij gaat hier van de Slettemers los. Die komen verderop. Nou, dan zien we dat de Henk Rechts de Jester Madders weer voorbij gaat. Maar dan ben we bij de tonnen precies, zat ik zes. Jelle Talsma voorop en dan komen de oren beiden daar achteraan. En de Slettemers die komen achter Tony Brundle, maar die gaat hard niet voorbij. En dat betekent dat het een mooi klassementje krijgen kennen. Waarbij het wel heel opvallend is dat ze al jaar oer bakboord op die tonnen aankomen. Uit zijn Sibu Siesling. Ja, eer mijn jongen, waar mast hinnen? Achteromke de jongens. Er zou misschien een gotje wezen, maar er komt Kees van der Kooi nog achterom. Kan er daarvoor komen. Kees van der Kooi komt er langs. Ja, die kan er al van langs, maar dan moet er hondel omheuk. En zak komt Sibu Siesling helemaal als laatste om de tonnen. En zitten die oren te griemen in wat het is. Nou, dan zullen we de Jelle Talsma voorop lezen. En wat zullen we erachter? Hey, Tony Brundle gaat dicht achter de Jester Madders langs. Hoe stuurboord, maar dan komt er op bakboord weer om. En dan moet de Jelle Tadema achter hem langs. En dan komt er als tweede om een tonnen. En dan moet de Jelle Tadema voorlopig genoegen nemen met het derde plakje in deze wedstrijd. Het wie een beetje griemen alweer. Het koe alweer kreeg het wie maar één lits haaltje en verder wie het net. En het haaltje wie min uit je oer stuurboord komen. Ik zie het nog maar een keer, want Walter de Vries door het Jirik. En ja, eigenlijk moet er voortwijzen voor de raderroek. En die komt dan binnen terug. Maar ja, die gaat dan ik net direct naar beneden. Dat hij mij wel kennen. Maar hij stuurt Lauwers zien Walter de Vries aan. En dan kennen ze Walter de Vries zeggen van draai door nog maar eens een extra rondje. Maar eigenlijk is het een skippersfoutzoek. Hij zegt van draai voort om die tonnen en dan ben je klaar. Nou, Tony Brundle beziekert het met Henk Rechts. En jij er. Ja, Henk Rechts moet er achterlangs. Het is geen enkel probleem voor hem. En dan als je dan dadelijk draaien zoen, dan zou het goed wezen in verderop. Want dan kom je net weer over de orenkant weer rond. Ja, en Tony Brundle draait ik onmiddellijk boven Henk Rechts. En dan kan hij verder naar de tonnen te komen. Op dat koe Henk Rechts langs zijn heuk net als Tony Brundle. En zeker net zo heug als Jelle Talsma. Want die koe het allerheugste van al jaar. En dan kom je lekker voorop. Nou, Tony Brundle komt dus als tweede om het tonnen. Het griemt wat. Het waren nog stiller en stiller en stiller op de Hegemer. Maar. En daar komt Henk Rechts dan achterom. En dan komen de Jester Madders. En zo komt het verder al jaar. En het wie een beetje een derde zielerij. En dit bin de laatste. En die blijven daar maar zitten. Die koen daar net. Wij komen Jeroen de Vos komen een beetje bij. Maar Sibu Siesling en al die oren die komen er net bij. Dat weer de enige die het baas weer. En hij wint de dij-oorwinning. En hij is daar uiterst tevreden mee. De jonge Jan, 2 keer tweede, 1 keer eerste. Hier is Jelle Talsma. Nou, en dan is er vanzelfs een feestje aan boord uit de Woenwut. Jelle Talsma hier aan tafel. Jelle, wat wie die geheime wapen, Joert? Nou, ik heb het geheime wapen van u, dat is dat we gewoon een superbemanning hebben. Dat is het geheime wapen. Dus dat is net alleen een Joert, maar dat is eigenlijk altijd zo. Ja, heb ik een mascotte aan boord? Nou, we hielden Joert voor het eerst, maar ik heb 3 man en die winnen Joert voor het eerst alle 3 mij. Dus dat joeg wat extra. Ja, ja. Er zit wat achter, ik dacht het al. Achter, ja. Ja. Even de complete uitslag dan. Je hebt dus eerste Jelle Talsma, tweede plak Tom Brundle, 3 Henk Rechts, 4 Jelle Tadema, 5 Michiel Kalsbeek, 6 Sietemeter, 7 Walter de Vries, 8 Erik Jonker, 9 Jeroen de Vos, 10 het scootje van het Daima Romke de Jong, 11 Willem Prins, 12 Kees van der Kooi, juist nog eerste, 13 Sibu Siesling, 14 Sikke Heerskop. En dat ben dan alle scootjes die het mij dienen. Dan gaan we naar het klassement oor. En daar zit Jelle Talsma ik boppen aan met de lietselies van Tom Brundle bij de 2,9 punten. Deeltje 2 zit er alweer een eindje achter maar 8 punten. Dan Jelle Tadema maar 9, Michiel Kalsbeek ik 9.
Dat zit altijd dicht bij elkaar, want dan krijgen we Sibo Siesling en Sietemeter met 10 punten. Kees van der Kooi, Olve, Henk rechts, Tretjen. En dan krijgen we Walter de Vries met 16, Likas Sikke Heerskop, 12e Erik Jonker. En brood die Grietje Obers, ja ja, daar op een Tretjen in de plak. Maar 19 punten en 14e stiert Willem Prins. Ja, nou, dat ben dan even al cijfers op een rietje. Romke. Ja. Skipper van de Grietje Obers, het scootje van de Dajoert. Van de morgen hien wel even contact. En toen zei ze van ja, de wien valt wat voort. En dat is voor u net zo goed. Waarom net? Nou ja, dit is een zwier skip en ik mag graag zien een beetje power. Dan hebben we het een beetje makkelijker ten opzichte van de meesten die die lichtere boten varen kennen. Dus vandaar. Maar ik moet zeggen, mijn lichtwaar heb ik wel eens een goed zield, ja? Maar het is het is al wat dreig, moet ik zeggen. Jullie hebben een grut scootje. Is het misschien te grut of dat net? Nou, het is wel een van de langere scootjes, een van de langste binnen de IFK's. Want hoe grut maar die scootjes wijzen? 2062. Dat deed hij van mij. Exact 2062. En die jongens van Los hadden bij Piet Terwoude nog die. Precies op een centimeter nog. Omdat dat mocht. En dat komt u dus ik wel eens net altijd goed uit. Dat is grut maar het schip is haast 20 ton, dus dat is wel aardig wat massa. Maar hij kan ik wel wat lichter maken worden. Jawel, en dat heb ik net hier. Nee. En dus hij het nog een beetje van diezelfde weten. Ja, maar dat ben ik me heel goed bewust. Ja? Ja, zeker. Hey, nou is het zo dat de sis zelf net achter het helm houdt. Dat is dus opvallend. Waarom is dat? Dat is wel heel nieuwsgierig. Hè? Ja, vind ik wel. Ja. Vertel. Nou ja, ik heb sinds vorig jaar gekozen om een oorstuur te letten. Dat is het mooiste dat ik altijd maar van alles bezig ben, slecht me concentreren kan. Dat zou het niet zitten misschien. Maar... Een beetje ADHD? Of nou, zit dat... volgens mij is het mijn vroege test niet en dan ben ik positief. Maar... nee, maar ik heb Stef die is een periode waarom bij is komen, al 3 jaar waarom die bij is komen zien. En als je wat hebben, een situatie met een oren skipper, dan is het, heb ik soms de indruk dat als ik erop, ik heb sowieso een luidere stem, het Stef ik wel, maar dat het wat beter hoe komt. En ik vind met voordek vlingen. Ja, dat vind ik mooi. Ja, dat vind ik leuk. Ja, vind je dat leuk? Dat vind ik leuk. Ik vind het dat ik leuk trouwens. Nee, maar ik vind het net altijd leuk. Nee. Maar het helpt wel zijn een skipper. Maar die wordt dan wel een beetje benauwd. Klopt, nou dat weet ik niet, maar... dat hebben we een keer. Maar ja, zo zou er om denken, om zelf net aan het helmhouden zitten. Dat weet ik niet of ik dat ken. Dat hebben we wel eens bezocht, maar dat is net echt een succes. Nee. Nee? Waarom net? Nou ja, dat weet ik niet. Dat sturen en dat zielen, dat is Indian steeds maar van mij. En dat ging net op een oorplak lopen. Nee, want opvallend is ik nog eens een keer, dat vind ik dan helemaal, dan ben ik nog chauffeur. Dus ben chauffeur, hij het stuur zelf in hand. Dat ben ik vroeger en ben ik af en toe nog wel eens even in mijn vrije tijd. Ja, dat blul je altijd toch? Ja, je blul altijd chauffeur. Nee, absoluut. En dan ben je skipper op een scootje en dan zit je zelf net aan het helmhouden. Nee, maar opnemen dan ben ik wel voor de beste prestatie. En ik denk dat wij als team zo heel goed presteren. Ik vind het gewoon een goede combinatie. Dat we nou, Stef kan ontzettend goed, Stef Terpstra. Dat is de stuurman en die kan ontzettend goed het schip aan de wien horen. Ja, dat is... het bij de IFK's vroeger een heel punt was. Jan Bakker, ooit, dat hij een bemanningslid sturen leert. En dan woon je Bernd Hof en Ruud Vlieger, die wilden disqualificeren. Want het liep nergens op. En de skipper moest sturen. En dan gaan ze nou weer over de aansprakelijkheid en een aanvaring krijgen. Waar het het dan dient? Nou, dat is al verleden tijd. Dat mag nou wel. Dat hebben we nou prima, hebben we nou een goed Dutsen, nou? Want we moesten alle de Polissen even neerleveren. Dubbeltekening. En Jelle, dan is het eigenlijk voor de Grietje Obers net het waar. Maar daar hing je hem geen les, want wie dus wel Jim waar of net? Ja. Ja, wij hebben gewoon al een protte prijzen eigenlijk, maar het ligt er waar. Dus wij beginnen vrij zelfverzekerd aan de strijd. Ja? Ja, dat denk ik wel zijn. Wij gaan uit van de kracht van het schip. En we proberen onze dingen zo goed mogelijk te doen op het juiste plek te starten. En dan moet het redelijk, dan moeten we redelijk vooraan komen altijd. Dat is, ja, zo zit het in elkaar. Ja. En hoe lukte dat, Joert? Wat wie het moment dat straks van ja, nou zitten we goed. Dat we net direct in het begin. Wij kennen in die vlagerigheid, dan kunnen wij al die vlagerigheden weer oppikken. Wij kennen maar het schip wel eventjes omheen en dan weer even del en dan weer even wat omheen. Dus we kennen wel wat omheen knikken. Omheen, ja. Want dat heeft zo in die verslag ik een paar keer broek. Dus je hier nog weer even winnen, dat is altijd leuk, hè? Winnen is altijd mooi, hè? Winnen is mooi. Voorop varen het beste. Ja. Klaas, want we hinten heel door van dat zou dus ook een paar keer van dat scootje van jou als mechanic zou heen varen. Ja. Wat is dan het verschil met de nummer 2 in dit geval dan? Als nou Romke de wind blaast. En dit is de tonnen. Ja. En dus hoe snel te blazen, maar virtueel best de blazen. Dat best de wind gehad. Dat blazen. Dat best de Jolis. Nou, en dan dit.
Jelle, Ja. zijn jonge Jan, mooi reed, Havana bruin scootje. Die kan dus samen die tonneta. En dit is dan zeg maar, nou ja, ze weet nog net helemaal, maar dit is naar Henk rechts. Ja. Ja, die maakt zo. En kan er wel wat harder varen misschien, maar de bek vol. Maar dan is hij Sana in achter, dan moet er dat hele stuk naar beneden halen. Heeg is dus dat je haast in de wien invaren kan. Ja, ja. Vlak bij de wienlongens. In een hele lied zo. De kwartste route dus De eigenlijk. kwartste route. En als je dat wat goed kennen, maar sommigen hoe het ik, dan kniepen ze het schip dicht, dan is alle gangen uit. Dan wil ik helemaal niet meer. Dus ik precies op dat evenwicht, het schip maar dat goed van. En dat komt van de Venturi-werking. En dan ben al ja, Wat is dat nou weer? Vertel. Nou, dat zit in die spleet en dat, bij de vak en de vacuüm. En de Dan denk ik van, Ja, dat is een hele Klaas, die heeft ingewikkelde- wel heel gestudeerd. Hij Ik stond heb al net van mezelf Romke. van de Maar, Ventura-werking. Nee, maar Klinkt al heel interessant. Zulke dingen heb ik wel eens jij, Klaas. Wat anders zou je het. Maar in elk geval, heegvaren, dat giet hem goed aan, maar wat minder hudde wien. Ja, als dat heger is dan de rest, dan heeft even wat oer, wat klaar, dan krijg je dat klopt ja. En soms dan levert het wat gang in, maar als het hechter, als het bij de broek is om de ton te hellen, zeg maar, ja, dan kun je dat een grote voordeel opleveren. Ja. En dat, Maar hier zit dat gevoel van ik heb skip in de macht en Ja. die oren die komen net meer dichterbij. Nee, dat precies. Dit is weer Marien die er net in de macht heeft, maar die weet er vier voor wie Tony Brunner. Ja, die die gaan hellen eigenlijk ja, op die ja, in. ja, Die ja, gaan ja. krijgt boyusjes, iets harder. Ja. Maar ja, die starten letter. Ja. Dus het weer gewoon een Maar combinatie. uiteindelijk op het laatst, zeg maar, hen, toen ze in dezelfde slag kwamen als u, toen roemen we uiteindelijk ik weer uit. Ja. Zie, wij maken op een gegeven moment een onderwijs raak, toen kwamen we die vaderwijze skippen uit, dus dan leverden we in. Dat weer een fout van uw kant. En dus dat raak hebben we ingeleverd, maar letter roemde ik wel weer wat uit, dus Ja. wat dat betreft. En Maar de dat is een voorsprong- beduchte tegenstander. Ja, en de voorsprong wie grug genoeg. Nou, Ja. ja, ik zei het al, de Grietje Obers is zeggen we straks al, maar dat zeilteken Go. Ja, die levert dan ik het bemanningslid van de dag en hij stelt hem zelf voor. Ik ben Jan van der Veer, ik ben bemanningslid van de Grietje Obers en ik zie al 12 jaar bij Romke de Jong op het schip. Ik ken nog wel ietsje meer uit. Mijn paken hier voor een scootje, die komt uit Montclairwaai. Ik heb altijd graag op een scootje zielen wonen en dit was ook een dream die in vervulling kwam. Ja, en wie het zo mooi als toch die is? Het is nog volle mooie rustings. Het is gewoon wel een mooiste schip om de maar te varen en dat vind ik echt fantastisch. In het dagelijks leven ben je squaldirecteur en dan moest het met de skippersite. Wil dat wat? Ja, dat is wel best. We hebben hier een team op squallen, had ik 2 teams, want ik had 2 squallen. En ik ben best wel een soort parallel te lopen, maar het is, ik leer hier elke dag een soort van. Prachtig. Onderwijs op scootje. Ja, nou, een team is een team en een team heeft een leider nodig en dat moet dwaan wat de leider zei en dat hebben we hier natuurlijk ik en op squal is dat ik zo. En wat voor skipper is Romke de Jong? Romke is een bloedfanatieke skipper, die het maar één ding wil vooruit. En hij wil winnen, in voren te klimmen. En ja, dat liet ik luid en duidelijk jaren. Oh ja? Ja, wij doen verbaal aardig mooi en wij willen alle graag winnen. En Romke is geweldig onfietser, onmoedig hier. Ja, dat wie dan het bemanningslid. En hij zei van ja, vocaal door we aardig mooi, hè? Dus Ja, toch best wel aardig onwijzer. Ja, ik ben wel duidelijk, ja. Ja. En ik wil luid dat het moet. Luut, en wat voor krachttermen broek staan? Nou, dat niet krachttermen, maar gewoon wel. Ja, wat bedoelst om ze te motiveren? Ja. Nou, dan zie ik wel, ja, dan wil ik heger. Ja. Dat ben eigenlijk voor de termen niet aan broek. Ja. Dus ja, Romke komt uit de... Je moet er net onder vallen. Nee, precies. Het komt uit een orthodoxe familie, dus Zo is het. Flokken hoeft net van hem te verwachten. Nee. Nee, Het Flokken loopt is altijd ook maar wel. redelijk fatsoenlijk. Maar hij is mij wel zo bezig, Klaas. Dus misschien komt Dirk wel van. Oh ja? Dan ben je toch wel heel vol. Maar dan ben je dus wel vol en dat was wel Ik bereiken. wil graag winnen, maar kan ik wel weer verliezen. Op het moment dat het dan het vol en dat het nooit beter is, vind ik het prima. Maar wat moest nou doen om de schip erbij te krijgen dan? Want dit lijkt het mij onmogelijk om je ambities te hebben. Dan lijst verdorie tredjende. Ja, Met klopt. dat knapste schip. En niet. Nou, Nou, misschien moet ik de beurs wel eens even loeken, Klaas. dat dacht ik. Hè? Ja. Dat teugje dat ik haast wat uitzielt, dat jelle. Hij moet er in de huis niet bij spelen. Ja, daar is er nou wel een teugje van helemaal. Ja, we shurren hier intussen dat tuig in beeld. Ja, is dat net meer goed genoeg om mee te komen? Nou, we kennen nog achtergrond over. Maar in de beek Ja. voeren we voor je treden. Dus ik prima in A-klasse. Ik krijg even een beetje sneller. En tuurtje nog van mij hier op 8.
Ja, er zijn meer dingen alleen belangrijk als stuur. En je kan wel alle naar spul. Er zijn jongens hier binnen de A-klasse hartstikke mooi spul, maar die zie je ook achterin. En, het start net alles, het materiaal. Nee, het is net maar alles. nou, Het is een team. Je moet, wij oefenen heel weinig. Ik denk dat die jongens binnen alle toonsturen hier op de Mar oefenen. Ik denk dat wij hier de tweede oefening aan hebben met hele manning. En dat is dan dus net genoeg. Dat kom je dan dus... Dat ben ik wel dingen. Nee, maar ik bedoel dat is gewoon een constatering. Een soort chauffeurs aan boord. Ja. Dus ja, die jongens zijn altijd futter de week, soms ik de weekend. Dus het is gewoon lastig om te trainen. Nee, je moet niet de trainen naar je bemanning van de kuilen erop zetten met een gasten van de kuilen. Nee. Dat doen we dan ik wel eens even. Maar dat zou je nou even, de kuilaar, dat is die bedrijf. Dat is mijn bedrijf. Ja, dus je leader dan een bedrijf, succesvol bedrijf. Ja. Dan wil je toch geen succesvol scootje hebben, of nee? Ja, maar ik vind bedrijf belangrijker. Als het scootje, als ik het dan echt hoe ambities heb, dan vind ik dat belangrijker. Ja? Ja, ik reken niet van mij te volgen. Ik denk van, nou ja, dat ben 14 uur ben ik per hier aan het zien. Nog zo'n dagen een keer 2 uur. Dus dan ben ik eigenlijk wel gauw uitrekenen. Misschien ben ik het de volle, ik ben maar is het de volle dan een beetje financieel een hobby? klaar. Is het een beetje Nee, een hobby? nou, dat weet ik net. Ja, door de IFK's wat failliet weer. Wie is toch een van degenen die ervoor spatten, die zei dat hij wil te redden. Dus dan heeft ik de ambitie om de zaak goed te werken. Ja, nee, maar dat heb ik, die ambitie heb ik zeker. Ik wil een heel mooi bedrijf hebben. Ik wil een van de besten wezen in mijn vak. Dus die ambitie heb ik wel. Maar ik bedoel, dat vergt ik een soort aandacht en dit wil makkelijk zitten. Ik wil Maar Jelle wist er wat leuk is. Jelle wil dit. Ja, En die dat doet vind het ik hartstikke die trots doet op. het hartstikke goed. Maar die vaart meer dan 14 uur in het hier. Dat zal ik je wel vertellen. Wat is toch een fout wat Jelle goed doet? Time management misschien. Nou, daar moest wel de tijd erin steken willen natuurlijk. Hè? Ja, maar ik moest bedoel, wel nou zelf- want hoeveel heeft ik tijd- drokken bedrijven. Ja, maar het is voor mij geen, het neemt voor mij geen tijd in beslag. Ik vind het mooi. Om een basis die jongen even te zien, dat heeft voor mij een stukje ontspanning. We zullen mooi op een snetse maar even, dat vind ik hartstikke leuk hebben. Dus dat kost mij geen tijd. Sterker nog, ik zou nog wel een keer willen. Ja. Dus die tijd die jou staat er wel. Want daar rekenen ze net van, het is 2 uur. Het is zo Nee, aan. dat is gek. Nee, maar opvallend is wel dat je hem dus allebei staat tussen terug, maar allebei de ondernemer binnen. Er zitten een hoop ondernemers in de IFKS. Dat kan als geen tafel succes. Hoe komt dat? Ja, dat weet ik eigenlijk niet. Dan ben ik jongens die ben geen ondernemer. Daar kan Nee, wel ik meer ben respect er voor ik, hebben, maar ook, wat ja. dat betreft. Want, waarom? Oh ja, uiteindelijk, de weet Ronke ik die zo. er ook over. Dat gaat best wel een product in aan. Ja, dat is er. En als een bedrijf heeft en het treft al je wat, dan heeft het wat makkelijker als die jongens. Dat is dat ik moet zeggen. Ja, zo is het. Nou? Ik bedoel, wij broeken het scootje niet alleen voor het varen maar wedstrijden. We broeken het ik. Dat is misschien wel de reden dat ik wat te zwier ben. Maar er ligt bij mij een grote dieselmotor in. Mooi een grote bak, mooi olie. Dat ding er zo. Ja, nee, maar dat kan ik uit hellen. Ja. Ik denk, aanstaan is de winkel als seizoen. Dan moet ik in mijn gas maar ook ik goed daar hebben. Dus dan ben ik wel keuze, maar dat is wel een makkelijk antwoord. No? Maar, we moeten meer hebben. Ja, maar als we nog zeggen, neem het dan serieus. Dan zeg ik, Ja, verdorie, serieus. pomp dan de rommel eruit. Haal die schroevenrouw en sorry dat schep zo licht mogelijk is. Dat is toch ik net een onmogelijkheid. Ik zeg hier, ik vaar met een aanhangmotor erachter. Ik vind ze moesten voetlijk zitten. En ze enkelen, of net dan. Dat is toch zo? Ja, dat is weer. Dat ben ik helemaal mooi niet. Dat vind ik een dieselmotor mooi erin. Maar wel wat zwidder. Wat weer. Allemaal al. Ja, want we neemt al even de IFK's. Er is een sponsorcommissie, businessclub, hij hem daar voor oprichten. Ben je lid van die club of hoe zit Ja, dat? ik ben lid van die club en we hebben mede mooi een paar oren skippers hebben toen al meestal niet een soort chatterie hebben zijn van die IFK's je hem voorstellen daar weer we net mee in zijn. Toen hebben we een brief maken Ja. en op een gegeven moment toen weer de penningmeester die weer er even net die weer even fut, even burn-out. En toen nam ze een verhaal van u in één keer hoor. En zo ben we er een beetje tussen geraken. En dat is op zich Ja, maar prima. hij zei het heel simpel. Ja. Maar zij hebben toch verder in onbrand. Dat zei Rosalie Brundel erbij. En Nee, maar we hebben wel even het beste. En we hebben misschien ook wel eens even, en misschien ook wel meestal even raken, maar dat was niet de bedoeling. Maar we woonden op een gegeven moment dat de club wel zo'n weer begint wel wat schuld. Nou, ik bedoel, de 25.000 euro ja, de line notas. Het is omdat ze niet betalen weer, moest bij de tennis fiet. Ja. De tennis wint bij fiet, dus dan hebben we even eens best dingen. En die IFK's vroeg natuurlijk een grote sponsor, ProSport. En dat houdt er niet een keer op. Ik geloof 44.000 euro, maar Klaas weet het misschien beter. Ik heb nooit zo'n, maar het is een soort yield. En dat wie een van grote dingen. En voor de rest weer heen met de donateurs. En nu hebben we het een beetje mooi verdeeld. De businessclub doet wat. We hebben een sponsor natuurlijk, Lazolek. We hebben een subsponsor, Douwenstaal. En we hebben meer leden gekregen. Dat is natuurlijk... En ze betalen al wat meer. ja, ze betalen je wat meer. Maar dus in en de feite businessclub, sta je wij de wat risico meer- spreiden. Ja, risico spreiden. Dat Ja. is wel belangrijk. Ja, dat is altijd mooi. Het is Maar ja, ook dit prachtig. natuurlijk komt Hutshielen en dan vind ik het zijn Jelle. Die zet er alles bij op en dan les die lullige dieselmotor. Dan zeg ik, ja...
Dan kan ik dat eigenlijk net van die herronken. Nee, dat snap ik wel. Die jongen gaan toch altijd voor het beste, of net? Ja, nou oké. Maar misschien ben ik te berekenen. Dus nou, ik heb wel in de gaten. Dan moest dus wel even onder slag, wat dat betreft. Ja, ik kan inbloeien. Nou, het is Ja, spannend genoeg. ja, Het is spannend spannend genoeg. genoeg. Want de Mooi die degradeert... tank leeg. Ja, maar het is nou ik zat. De degradeert er maar Ian. En ik denk dat geen Ian, die Ian er wezen wil. Nee, dat denk ik niet. Nee. Ja, dat is strijden ik kampioen. Ja. En wij hebben nationaal, weten wij natuurlijk al nog scherp. Toen 2 jaar, nou, zie je er wel bij. Maar krijg net, wat is nou het verschil? Want er is natuurlijk nog lang in kampioen. Want ik ben nog net in Parijs, hè. We dan zijn nou in de lemmer. Maar is het nou oors als vorig jaar en het jaar ervoor? We hebben sowieso een geduchte concurrent met haar. Dat is de gebroeders los, ja? Ja. Oké, dat is dan Ian ding. Maar wat Dat is bij Ian die ding. zelf? Nou, wij hebben het van die wat beter op streken. We zijn gewoon wat berekender, zeg maar. Inzielen. En, Is dit iets maar die eigen motivatie om te winnen? ja, Of, ja. Ah, we moeten rekenen, wij binnen natuurlijk kampioen in de C worden, toen in de B en toen in de A. En nou ja, toen... Dan heeft alles uit goud. Ja, Dat koest wel ophouden. nou ja, maar Toen- toen zag ik dat wel een beetje inburen, Ja. maar in mijn eigen motivatie ook. En, maar goed, we zijn er nou uiteindelijk weer helemaal klaar voor. Maar nou heeft die motivatie, waar kwam dat dan weer bij om wel gemotiveerd hier aan de start te komen? Of Nou, meer gemotiveerd? Ik ga niet mijn motivatie wat dat betreft uit mijn skip bij. Ik vind gewoon dat ik gewoon een geweldig mooi skip heb. Ja. Dat verzint het gewoon om goed met te zien. En nou, daar ben ik mee aan de gang, zeg maar. En dat hier eventjes, ja, maar ik met werk te krijgen, we gingen gewoon een allemachtige bul druk op het werk. Wij trok ik net volle tijd van het skippen, heb ik hoe zeg maar. En ik de moest de kapper een beetje naar zetten kunnen, zeg maar, naar het zien. Ja, dus motivatie is dus wel heel belangrijk om presteren te moest er ook kunnen. leer van wezen. Als je zou je in werk komt en dan stap samen op dat skip, dat werkt net. Dan moest er wel wat net afwerken in mijn beleving. En nou ja, dat hebben we nou van hier een beetje beter in. En ja, Het het resultaat. Het resultaat. En ja. het is ik wel een beetje jelle zien waar. Het is Jelle zien waar. Dan wil ik al een beetje Ja. aan me kan. En misschien is ik wel Jelle zien muziek, maar dat weten we nog net. Die muziek die komt in elk geval van Jan-Henk de Groot en Paulien van der Wal. Sing-songwriter My Begeleiding, ik nog van viool van Paulien. Prachtig, komt-ie. I'll never like New Year's Eve. Countdown to another day. Hootenanny on BBC. The only thing that keeps the sleep away. But this last year we had a lot going on. So when the phone rang at 10 p.m., who could have thought in the next few hours we'd watch the fireworks over Amsterdam? The nurse on the phone said there's no need to rush. Just pack your bags and that was all. Riff's exhausted and needs high care. We gotta move him to another hospital. So we drove up to the city where they let him sleep as he lay there still, and again he's fighting for his life in an ambulance. To the fireworks over Amsterdam. Happy New Year, all wishes for you. No family, no friends, just us holding hands. Happy New Year, just keep on breathing on the 7th floor among the fireworks. The fireworks over Amsterdam. Well, it's 5:30 on the newest day. We left Riff with the cuddly guards, heading for a bed in a McDonald house, with an aching in our hearts. In the distance we hear the firecrackers, the Roman candles light the sky. The Chinese would say the bad ghosts are banned, but not by the fireworks over Amsterdam. Happy New Year, all wishes for you. No family, no friends, just us holding hands. Happy
never like New Year's Eve. No, I'll never like New Year's Eve. No, I'll never like New Year's Eve. Nou, fireworks over Amsterdam, zo je het noemen. En dat is op 14 augustus. En dat is een heel hoge temperatuur, denk ik, als in december. Ja, trouwens, we hier kijken hoe het waar. Hè? Dan zouden ze nog even van, ja, dat wordt Hudewien verwacht. Dus ik het baarbericht even, ja. Oh, leuk. Ja, want het wordt wel warm. Nou, dat hindert niks op het wetter. Maar er is dus kans op tongerbuien. Daar moeten we al je rekening mee houden. En dat betekent een krachtige wien. Wien krijgt fjouwer uit het eerste naar zuideerste. Maar kans op uitzitters naar een krijgt 6. Dus, best wel spannend, toch? Alsjeblieft. Alsjeblieft. En toen waren je hem dat tongen op een sletten maar. Ja, Size. Ja. Jawel. Ja, ik zie altijd, ik wie voorheen altijd wat onzeker, hoe slijt het maar sinds vorig jaar mijn eerste plakje daar, Ja. die illusie heeft. En hij is goed baggeren. Dus, Nou ja, hij is bagger hebben, dat zit dus ik bij voordeel. Maar zijn er wel wat een droge kanten zit stroon, hoor. Maar kleren, Nee, vorig ik jaar... heb wel een vraag voor Jelle, maar hij is toch nou het tuig van de hele mannen oorkriegen? Wat vriendelijk. Hoe bedoeld? Nou, ik denk, zij hebben schep verlengd, dus oortuig. En dan hingen ze een tuig oor, denk ik dan. Ja, maar dat heb ik mooi deur. Ja, Ja. maar ik denk, het is waar. Nee. Oh. Nee, ik heb mijn eigen deur. Dat ben ik hartstikke wies, man. Ja. Ja, nou ja, dat is Zeg niet maar zo dan even nog- betocht. Ik dacht draaien kampioen en ik denk dat draaien hier, maar dan staat het er nou perfect op. Ja. Ja, want hoe lang kan je maar? Want je hebt het er heel toe. Het is een hele investering, maar hoe lang doe je er dan mee? Nou, maar strijken, ik denk... Dat is mijn groot. Als het goed op past, zeg maar, dan moest het al wel hier 4 kennen. Of ja, 4 wier, zeg maar. Ja, Dat is ik wel. En een vak misschien ietsje kwatter, dat ik krijg hoe ze jong weert. ja. Ja? Ja, dus dat is dan nog wel aardig wat. Maar nog even hoe die omstandigheden van morgen, Klaas, waar binnen dan in het voordeel van de De vloer? sfeerschepen. De En sfeerschepen. dus die Jood zijn Sibo Sieslingen natuurlijk tragisch, hoe die achterin zit. Je trekt nou een goede start hier. En Sibelsis hebben ze aardig licht maken bij Piet, heb ik begrepen. Ja, maar ja, dan weet ik weet er helemaal Ik niks heb hem van. in goed plegen. Ja. Want? Dat verlokte van een week op mij. Nee. Nou ja, Vertel eens even. toen heeft hij maar uitzield. Dus Maar ik wat heb dat- rouwziel, dat ja. heb ik zin op zo'n. Gewoon in blijk daar een keer rouwziel. Ja, ja. Ja. Nee, En maar ik we- wil een beetje plegen, of net? Ja, nou, en Henk Rechts, die had dan een beetje wat voordelen. Nou ja, wel grotere schepen. Ja. Ja, de Grutters. En natuurlijk Romke, die van Oh, mijn president. schip, die heb ik maar ik heb Lauwer wel maar iets meer wetten dan 100, maar kleren. Ja. Je kent het Je alles. kan net alles. hè. Nee, maar Dus, dat zou ik zelf wel. We hebben een Zwitserskip, dus dan ben je in het voordeel. Ja. Het is altijd wel grappig, vind ik, dat in de IFK's in die street, in de Grutte A-klasse, het vaak wel heel spannend is tot het eind. Hè? Dat begint hem nou weer een beetje on te tekenen. Hoe gist er mij om, maar die druk? Of viel dat net zo? Nee, ik viel er net zo. Nee, dat je waars wel even alleen maar binnen. Wij doen gewoon wij doen het beste goed mogelijk. En ik zie haast wel weer staan. En tot nu toe gaat het super. En ja, we zullen zien. Ja. Wist als de zenuwen hebben was, dan was Gele Tade, maar die moet wat niet boppen. En Jeroen de Vos, die stiet er nou treden erbij. En ja, die Jood weet er nergens. Nee, wel. Maar zo, dat bij meesten die moeten weer eens een keer. Ja. Weet je wel? En dan kreeg de zenuwen dans hier om de tafel. Jelle die rijdt hem al in alle rest. Die werd pas de laatste dag zenuwachtig. Nou, ik probeer dat ik zat erin, omdat ik de laatste dag net mijn zenuwachtig goed te worden. Nou, dan hebben we nog een peer wedstrijd van te gaan. Morgen binnen we zelfs weer. En dan dus op de Sletten maar. En Sjen hoe het ouder in, maar dat waar. Altijd spannend. Toen zei ze nog een hele noffelijke Simmejoen en ontmoen. Windkracht 6. Dankjewel al. Ja, maar mooi. goed. Hartstikke mooi. Ja. En Bult nog dan. Ja, terug. En Bult nog dan. Ja, vind ik. Leuke riep, hoor. Ja, nee.